Alice Balemba, Dina Hassan en Marjolein Dierks wonnen het project mini-onderneming met hun bedrijf in het klein, Pastry High Tea. Jurylid Alain Segers van Rabobank Hulst stelde dat het cupcake-team erg sterk was en de jury overtuigde van hun sterke verkoopkwaliteiten. Het project mini-ondernemingen waarbij VMBO-leerlingen van het Reinhard College en MBO-leerlingen handel van ROC Westerschelde in team samenwerken werd dit jaar voor de vierde keer gehouden.